Hello, hello. Ik heb paar beginnen bij jou. Sorry bij jou. Dan heb ik een paar bij lekker pakket vandaag. Dan ben ik komen staan na de mooie pleiten gekregen. Begin zo vandaag van ochtendploeg naartoe. Nou, ben lekker pakket vandaag pakket. Zo begin vandaag bestaat er. Nou, begin. Ik heb juist mijn kamer vandaag. Begin wat ik gaan herinneren ben nou bij ik. Dan was ik bij jou. Getrouw ben vanavond. Nou, ik ga stukken nog een hoopje in het begin. Ik ga gebouwen. Dan ik ga nou eten. Ik ga eten. Ik ga nog werken weer. Ik ga krijgen eten vandaag. Ik ga een paar bij lang weer nog werken. Ik ga aflossen op en zo stukken. Het is stop. En dan weer. Daar we de nachten weg beginnen. Was je nou? Nou weer. En dan kan één. Hoop je de afval. Daar gaan daar je de nachten zo reis zo bij weer te. En gaan nachten krijgen op stop nou weer. Dat is een paar lang. Hij is raar bij weer te maken. Dat is je wel zo. Ik ga nou kijken. Ik ga naar hier op. Volgende nou weer. De appel lang je nee. Nou is zo. Hij stak een gezei. Dan is een hoopje vandaag nee. Zit al zo'n hoopje. Hij stak een gezei. Nou is zo. Een beetje weer niet. Dat is graag gezei. Zie? Dat werd die weer. Vandaag wordt dat weer worden nog meer. Oké, zwart. Man, begin. Ik heb een getrouw met die donker panoon. Tegen me de plein panoon. Dan, zo, het op een lang jene. Begin. Ik heb raar met mijn kamer lagassen. Nog een lekker kom. We staan bijna. Nou, we komen nachten aan bekijken. Zo, we komen leven lekker bij de ras van. Begin. Nou, weer. Ik kom lekker.